De conclusie van dit alles is, en dat is dan ook de beslissing van het Hof in de zaak van DH01, dat bewezen wordt verklaard mishandeling de dood ten gevolge hebbend en dat de verdachte daarvoor wordt veroordeeld tot een geheel voorwaardelijke gevangenisstraf van 6 maanden met een proeftijd van 1 jaar. De advocaten-generaal hebben als bijkomende straf gevorderd dat de verdachte gedurende 2 jaar wordt ontzet van het recht om zijn ambt als politieambtenaar te bekleden. Het Hof overweegt in dat verband dat de verdachte reeds disciplinair door zijn werkgever, de nationale politie, is gestraft en dat hij sinds 2015 feitelijk wordt beperkt in zijn beroepsuitoefening, in die zin dat hij wegens arbeidsongeschiktheid nog steeds niet in staat is om zijn werk als politieagent volledig te hervatten. En onder deze omstandigheden is er naar het oordeel van het Hof onvoldoende aanleiding om de advocaten-generaal op dit punt in hun vordering te volgen. En het Hof zal de gevorderde ontzetting aan het ambt dan ook niet opleggen. De straf van hart komt wel voor de agenten. Dat zeg ik van mijn hart. Wie iemand doodslaat voor niks, die krijgt de grote straf van hart. Dat is mijn mening, wat ik moet zeggen.